Dirk-Jan Oostra, Auto Oostra, goedemiddag. En je hebt interesse in de Peugeot 107, dacht ik, hè? Wanneer zou je graag langs willen komen? Het keerpje van een tweedehands auto wordt een heel duurdere zaak. De verkeerprijzen van vooral de wat luxere occasions liggen bot heger als in Hivelien. Door de coronapandemie binnen er minder nieuwe auto's beschikbaar. Het chip kwart, dat soort zaken. Dus mensen die zoeken naar alternatieven. Dus net een splinternieuwe auto te kopen, maar een hele jonge gebroekte. Aan zich, de occasionmarkt, ja, dat had gewoon echt maar vraag en aanbod te maken. En er is gewoon protte vraag in de occasionhandel. En de prijs die stijgt gewoon ontzettend. Hè. Dus dat is wel echt wat wij hier in Kalm ik wil echt zeuren. De consument is over het algemeen duurder uit. Voor autobedrijven zelfs wordt het heel dreger om het aanbod op peil te houden. Vooral in het wat legere segment. Vorig jaar, 2 jaar, hier we volle meer in aanbod tot €600.000. En die vraag is op dit moment nog steeds heel groot. En die auto's die binnen inderdaad wat duurder worden ten opzichte van een jaar of 2 jaar. En als je dan om een andere auto zuggen, dan denk je met deze brandstofprijzen net zo gauw aan een diesel. Maar in gewoon geval kan dat best nog een goede optie wezen. Ja, nou ben er heel veel kansen en mogelijkheden. Omdat de diesel gewoon heel erg daalt. Kerst voor net al te volle centen. Kerst ik een hele goede jonggebroekte dieselauto aanschaffen. Een hele paar klanten die hebben me bellen van Dirk-Jan, ik maak mijn diesel kwijt. Wat moet ik nou doen? Het beste is gewoon terugrijden. Als je nou diesel rijdt, dan rijd je misschien makkelijk 21. En als het een benzine is, dan rijd je in 13, in 14. Dus het leent best nog om diesel te blijven rijden. Nog sterker, als je 20.000 kilometer per jaar rijdt, is het ook nog interessant om diesel te kopen. Want die binnen op dit moment gunstiger in prijs.